je wel zien dat het is. Dan wordt het 22,50 €. Mooi. Oh, je gaat even een pin. Ja. Shim. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zullen Joert even een winkeltje watchen. Maar eerst even hoe Juster, want Juster zoekt ook gewoon vloggen. Maar Jerry, Juster, Jonne, iedereen weer aan het oude hoeren aan het watchen. En in één keer klagen ze over een zere pols. Nou ja, Juster het even aan, maar het ging net over. En ze houdt een honnig stiefje in haar buikje. Dus ik denk, oh jee. Dus op een gegeven moment toch maar letter op een Jonne. Want nou ja, ze raast uit van de pijn. Dan maar de dokters waren bellen. Nou, die zei van ja, we kunnen op dit start net zo vol doen. Doe maar wat pijnstillingen en dan nou, probeer je de nacht terug te komen. Ik voel dit met salade. Nee, vind je dat leuk hè? En toen, de oude mannen, wie het nog steeds hetzelfde hè? Gingen we de dokter bellen en we naar de dokter geweest. En wat moesten we toen? Naar het ziekenhuis. En wat maakten ze toen van die pols? Een foto. Een foto. En dan konden we de bonkjes zien hè? En wie het ik brutsen? Nee, wie net brutsen, het wie kneust. En gewoon in de rust. En ze zijn vaak, binnen 1, 2 dagen is bij die band de meeste kneuzing wel oer. Maar de hele dag had ze op de bank wat lijn en nog wel klaar hier binnen. Hallo! Maar zou ze hem zeggen, juist op een naaimetje begon ze weer wat te watchen. En ik zei dat ze haar hand wat losliet en ze pakt op. Ik ging soms nog een beetje saai. En juist de jongen gaat heel goed. En van de morgen kwamen ze van bed aan. Nou, en zeggen ze even. Ze doet alles in principe weer heel enkel. Het stuk nog een beetje, maar het is wel goed, of nee? Je dit zien. Hier toch? Hier zei ze toe, bij de pols. Dus ja jongens, gelukkig voel het aan. Ik denk aan in gips of soksen wat. Nou ja, altijd CSS het samen, maar dat ben wel heel snel. Kom. Zit erop? Paardje in galop. Hop, hop, hop. Ik denk Maar Ildo heeft zin om winkeltjes te watchen. Nou, ik zei, dat vind ik een heel goed idee, want eigenlijk moet ik al die waskop vouwen. Maar ja, als mijn dochter graag winkeltje watchen wil, ja, dat gaat van, dat is belangrijk, toch Ildo? Ja. Ja, dus dan bloot die was daar mooi steen. En dan gaan we lekker winkeltje watchen. Nee, dit is die winkel? Ja. Nou, ik kom er zo aan. Ik zal mijn baby even ophellen. En mijn tas en de beurs. En dan kom ik zo bij die in de winkel. Oké? Oké. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye. Goedemorgen. Ik ga binnenkort feest, want de poppy wordt hier. Verkeer je met taart? Ja. Oh, ik zoek graag een taart geworden. Maar ik dit mij maar? Ja. Oké, dus wel een beetje voorzichtig dan. Die neem ik maar. Ga je misschien ik feesthoedjes? Want ik zoek wel graag een feesthoedje. Oh ja, nou, doe die maar in mijn mandje. Die wil ik ook graag mee, ja. Ja. En je maakt nog een cadeautje. Wat is nou een heel leuk cadeautje van een poppy van Ier? Wat voor cadeautjes zul ik, Jan? Wat is leuk. 10. Oh ja, dat vind ik een goed idee. Ja. Oké, hoe duur wordt dat, mevrouw? 5 €. 4 €, dat is net gek. Dus even zien wat ik in mijn tas ga. 4 €, zegt ze. 1, 2, 3, 4, 5. Dank je. Alsjeblieft. Nou, ik ben weer thuis. En dan maak ik alles even klaar voor het feestje natuurlijk. Goed, hier mooi zitten. Ik heb het echt oors. Ook een beetje rechtop. Zo, hier. En jam, taart. Het cadeautje van mijn pop nog net zien. Taart. Zo. Nou, dan hoop ik dat er aan een echt visite komt, Pop. Dat zou wel gezellig wezen, hè? Plantjes. Taartje voor Pop. Taartje voor Ildo en taartje voor mij. Het is feest. Dan krijg ik aan zo'n visite, denk ik. Hop. Past die niet goed? Zo, het is feest. Ildo hier. Ik hier. Oh ja, dankjewel. Was zelf ik een bakje koffie? Ja. Oké. Ik wil even zelf even. Ja. En komt ze nou bij je op visite? Ja. Oké. Hey, Ildo. Kom straks op het feestje. Ja. Was het een feest hoort? Of wat ik je horen? Ja, ik wil nog feesten.
het is feest. Poppy is zoetjes, hè? Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Pop. Dat vinden wij alle zo prettig, ja ja. En daarom zingen wij blij, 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 blij. Heel leven lang, Hoera, hoera, heel leven lang. hoera, hoera, Heel leven lang, hoera. hoera. Hippiepiep, Hoera! hippiepiep, Hoera! hippiepiep. Hoera! Ja, maar is toch eerst voor jou. Super. Oh, dat vind ik echt heel mooi. Dankjewel, Hilda. Wauw. Maak je misschien een mooie sleutel? Oh, een prinsessenkroon. Je wil ik altijd zo graag. Wauw. Shit. Oh, en echt nog lekkere snoepjes. Bof komt. Eens even zien. Ik krijg nog cadeautjes van die pop. Van harte gefeliciteerd. Fiets maar in een sleet. Kom er maar weer uit. Krijg je een dikke avond. Even wat. Hier komt het. Een knuffelhondje. Zo. Nou, dan hebben we nou eerst mijn taart eten, denk ik. Wat? Ik eet eerst het appeltje op. Zal ik je helpen? Ja, helpt het Poppy? Ik vind Poppy nog een beetje lastig, denk ik. Kerst mag maar net op iets, denk ik. Nee. Wat ben ik blij te staan op visite best. Hier is het wat druk in de winkel, denk ik. Ja. Ja, koers wil op visite komen bij mij dan. Wie het net te druk in de winkel. Koe wel even. Ze zitten nou hier in oors in de winkel. Vaste winkel op dicht. Winkel dicht? Och, wat lief. Ik is net op mijn stoeltje gekregen. Nee. Maar waar ik ruil je? Dat mem de kassenvrouw is in de toekomst te winkelen. Waar ruil je? Maar dan past me net op de kruk. Hé, ja, maar dat doe ik mijn voeten gewoon een beetje. Zo, winkel er even. Tasje. Oh ja. Shit. Ja, ik ga. Zo, die bus. Oh. Mijn bril. Hé, die bus. Du bent nou de winkel. Ik ben nou de kassenvrouw. Zo. Even een bakje koffie zetten. Zo. Nou, het is rustig in de winkel, Joert. Zo. Hak nog wat glas in de kassa. Ja, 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 ja. Oh, oh ja, zeker. Wat voor taart wil je hebben? Ik ga hier met taart of chocoladetaart. Een chocoladetaart. Oké. Ja, komt erop. Hier een keer de chocoladetaart. Plip, plip, plip. Wat hier in een tasker? Ja, doe dat. Dat in een tas. En wil je nog meer, hè? Mag wel deze. Ja. Krootje en een mes en een vlakker. En wil je ook een lippenbalsem maken? Ja. Het is jouw 12 voor de prijs van Ian. Krijg je 12 en hoest maar Ian te betalen. Was dan 12? Ja. Best. En deze. En die. Oh, en wacht, ik zal eerst het even scannen. Plip, plip. En die. Plip, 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 plip. Sorry, welke moet je nog weer? Die. Ja. Plip, plip. Die. Hier. Plip, plip. En deze. Oeps. Plip, plip. Nog even. Dan wordt het €22,50. Oh, ja. Die heb ik wel. Mooi. Oh, je gaat even een pen. Ja. Jim. Plip. Ja, het is betalen. Alsjeblieft. Zet eens even een biertje visite. Nou, goeie. En nog koffie zetten, hè? Oh ja, ik vies het goed dat ik dat zo even pak. Oké, de koffie mag nog even, dus haast erop, mag nog even makken. Ja? Tja, die step wie ik binnenkwam, die is toch besteld, hè? Ja. Hier is binnen. En hoe is het met die pop? Van hartelijk wens ik mij die verjeetje. Alweer 4 uur. Tja, 4 uur, jongens. Wow. Ik zal even de koffie pakken. Dan doen we dan aan zijn sjong en de cadeautjes. Pop is wel vaak je, hè? Ja. Koffie, zei ze. Ik
suikermalk erin? Ja. Ik neem wel even mij, is hetzelfde erin hoor. Alsjeblieft. Malken, suiker en een lepeltje. Zo. Nou jong, alweer 4. Ja. Wow. Leuk hè? En wat voor cadeautjes had hij al eerder al gekregen? Of nog niks? Nee. Wat maken we nog doen? Ja. Zullen we dat eerst of was het eerst jongen? Ik wist chillen en dan mijn koffie drinken. Hippe de piep! Hoera! Hippe de piep! Hoera! Oh, Mammy, wat voor cadeautjes krijg ik al hier? Oh, ik ben zo nieuwsgierig. Ja. Wauw, een puppy. Ik wil altijd al graag een puppy gaan. Oh. En nog een kroon. Oh, en een kroontje. Wauw, ik lees hem even hier, hè, Mammy. A few moments later. Oeh, is het al een salad? Ik mag gauw weer naar de winkel, want er komen haast weer meer meisjes in de winkel. Ik zie je hoor een keer weer, oké? Oké. Bedankt voor de taart. Maar wat met dit echt weer gaan? Ja, neem ik dat weer bij. Ja, dankjewel. Ja, jongens. Alles opvouwt. Madeleine nog even de zakken eraan. Zeker aan even eraan. Maar, ja, shit, dit liet wiefke die is nou mooi aan het filmpje. Wat best dan, Sjen? Diana Roma. Diana en Roma? Nou, mooi. Nou, die had ik net vernamen. Die had heel mooi bad. Die moet nou een filmpje zien. Nou, ik zei dat mij wel even. En daarna maar even een knippertje ervan. Die had een paar minder nacht. Dus ik denk dat ze wel even een koeskenbroek is. Had juist een beetje, ik de hele middag geslipt. Ik denk wel 3 uur en vannacht, nou, het gaat redelijk. Nou, ik krijg even een oerkadelje aan. Ik ging dan mooi een alle wasspullen opruimen, dus dat wat. Ik hier nog wat leuks van je opstellen, want ik kwam een heel leuk accountje in met Frieske gedichten. En dat is op Instagram en dat is van Dielke Dicht. En ik wil even zwaar, die ik heel mooi vond, even zo in voordragen. Even zien, van Dielke Dicht. Mijn ben, dat ken je haast. Mijn ben, dat ken je tiert. Ze ken je juster en je moon. Je stress en ek je strijd. Mijn ben komt van een oren vraat. Uit een vraat zonder klok. Ze ken alleen maar het nou. Ze had het nooit te druk. Ik voeter je en ploeter je. Aans komen we te laat. Maar ze docht altijd rustig aan. De tiert, die deed haar net. Nou, die vond ik zo pakkend, want het klopt precies. Wie moet altijd maar hut en dit maar nog en dat en opzitten. En inderdaad, die band die leven in een hele oren verhaal en die beleef je dat heel oors. Dus ja, die vond ik wel heel mooi. En hier is er nog een hele leuke. Even zien. De vrouw vindt dreig te begrijpen. En de vrouw begrijpt die lieke min. Boeten die eigen vrouw is het spannend. Maar weet dat ik grutsk op die ben. Die trendjes rol je oor die wankje. Mijn schat, ik wil echt dat elkers wist wat voor bijzonder sterk en prachtig, talentvol, krachtig ben als het best. Nou, dat is echt even zo'n mooie oppepper van het die band het even sfeer had, moeilijk op squallen of even wat gedoog gewoon en dan, dat is dan echt zo van, hey, ik ben er van die. Dus ja, zeker een account om te volgen, heel leuk. Dielke Dicht. Dan kan ik wel even een beetje uitvergrutsen, ik heb het even zien. Dielke Dicht. Echt hele leuke Friese dichtjes. Dus zeker de moeite waard. Nou, ik zal zien dat ik mijn vrouw oekendakken krijg. Ze had er net maar zo vaak zin in. Maar ik merk wel dat ze het zo nou dan echt nog wel neder gaat. Nou, en vooral wat een paar nachtjes wat regels had, dan is het toch wel lekker. Dus als het op een nijmiddag gewoon echt net te genieten, dan ga ik mezelf te pakken. Dus even een oerke knipperje. Van nou successen, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden van de tablet of telefoon. Op een night vlog. Hey hoi.